Ik heb een man inmiddels. Die, net mij Per Evelien elke jongen nog bij mij in de studio naar binnen kwam. Carlos, wie net als Rivaldo of zo? Viraldo. Ja, klopt. Dat is al weer lang geleden. Ja. Broeks die namen nog? Nee, eigenlijk helemaal niet meer. Dat heeft een reden. Ik ben geadopteerd en ik had zoiets van, toen ik die show in Brazilië had, van ik wil die twee namen gaan gebruiken. Dat is toch waar ik trots op ben. Dus, ja, grappig. Dat is ook Per Evelien trouwens. 2009. Wow. Ja. Dat is inderdaad, zij is, wow, ik heb de tijd hard geskoft, jongen. Ja, nou echt een kerel geworden. Ja, prot in Brazilië, daar geef ik even op praten, dus ik de onleiding dat je best. Maar waar wel is nou eigenlijk? Best wel heel wat tussen Brazilië en Friesland? Nou, ik woon in Leeuwarden. Ja. Dus, maar ik ben heel af en toe in Brazilië inderdaad. En dan ben ik in Sao Paulo. Ja, dat is echt niet te vergelijken met Nederland. Dat is echt, daar wonen al 20 miljoen mensen. Dus, bijna surrealistisch verschil, hè? Heel verschil, ja. Die verhaal, ik kan net alles vertellen, maar doe probeer het als artiest. Doe al hier in de studio in 2009 als Viraldo, maar daar ben je al een hele tijd mee bezig. Ik in Brazilië terug te brengen. Dat ziet er heel positief uit. Dus we maar even een verhaal bouwen nou, want ik staan een noemer aan. Maar doe hast contact daar onder andere met televisieshows en danseressen. Hoe zit het precies? Ja, klopt. Een jaar geleden is er een uitzending op tv geweest. Is door heel Brazilië te zien geweest. Mijn ontmoeting met mijn familie. En heel veel artiesten ook. Hè? Heel veel beroemde mensen hebben daarop gereageerd. Waaronder dus een dansgroep inderdaad. De sexy dames van Bondjes Maravilhas. Ze hebben mij een video gestuurd. Ze hebben mijn historie gezien op de televisie. En ze hebben gezegd van wij willen meer van jou zien. Dat niet alleen. Jij bent Braziliaans in het bloed. Dus jij moet ook dansen. Maar ja, ik ben Nederlands opgevoed. Fries zelfs. Dus, is lekker Steve mij dus. Ik ben zo stijf als wat, weet je wel. Maar ik heb gezegd van natuurlijk ga ik het proberen en ga ik het doen. Want dat kan je geen nee zeggen. Nee. We hebben het beelden en straks wordt gloed erbij. Dus dat litten we nog even. É o famoso quadradinho de 8. Vocês sabiam disso? Vocês sabem o que é isso? É o seguinte. Olha, uma das coisas mais... De Legendario Show in Brazilië. Dat is de grootste show die er is voor artiesten in Brazilië. En het is mijn droom om daar ooit te gaan staan. Draai hem eens wat beelden nog. Voor de mensen die televisie volgen. Ik zal het even uitlezen. Dit is een dansseel. Er zijn ook nog heren en dames trouwens. Die het is een hype in Brazilië inderdaad. Het is de Quadradinho do Oito. Bedacht door die dames en heel Brazilië doet het eigenlijk. En ik ben daar geweest en iedereen doet het. En dit wordt de primetime uitstuur? Nou, het is eigenlijk overal. YouTube, televisie, overal. Is toen nog extra dansje? Nee, helemaal niet eigenlijk. Helemaal niet. Ik heb het wel eens geprobeerd, maar dan kijkt er niemand, weet je wel. Maar deze dames hebben ze komen ook uit de favelas. Het zijn de sloppenwijken komen ze vandaan. En ze hebben toen die dans op YouTube gezet. Miljoenen views, 20 miljoen. En nu treden ze op als artiesten in heel Brazilië. En toen had je contact met hen? Ja, klopt. Een van die dames, daar heb ik contact mee inderdaad. Ja. Gist hij wat met als artiest? Ja, misschien wel. Misschien zien ze deze uitzending wel, wie weet het. Dus ik heb wel deze stijl die zij doen, dat heet funk. Dat bestaat alleen in Brazilië. Hè? Dat is eigenlijk nog niet ogenwijd. Braziliaanse funk? Ja, Braziliaanse funk is het dan. En dat is eigenlijk wel heel erotisch inderdaad. Maar in Brazilië is eigenlijk ook een heel sexy land eigenlijk. Hè? Dus dat laten ze ook graag zien. En dit is de funk die zij doen. En ik wil daar wel iets mee gaan doen met funk. Leuk man. Misschien een mix met Europa of zo. Dat is wel leuk zijn. Nou is nog een filmpje bij. En wat zit daar net een soort oproep in? Ja, ik kreeg in mijn inbox een berichtje van de dames. Van hey Carlos, we hebben je uitzending gezien. En heel erg emotioneel. Maar je moet je niet verschuilen dat je Nederlander bent. Je bent gewoon Braziliaan. En hupsa, je moet iets anders even laten zien. Ik werd er natuurlijk een beetje verlegen van. Want ik kan helemaal niet dansen. Maar goed, ik heb mijn huiswerk een klein beetje gedaan. Maar goed, de dames hebben me inderdaad een video gestuurd. Zullen we dat een op een Friese televisie Jere en Shinlit? Ja, dat kunnen we gaan proberen. Ja, meestal van de radio, we gaan even naar een fragment. Nou, we jaren het wel even, want dit binnen die dames hè, die we nou jaren. Ja, dat is de zangeres, dat is MC Thijssen en Gaby, is danseres. En ze hebben me die video gestuurd en ik was natuurlijk, het is alsof je een video van Shakira krijgt. Wat zeggen ze? Ze zeggen, hoi Carlos, hier. Ze stellen zich ook nog voor aan mij, dat vond ik heel bijzonder. Zijn we weer jaren? Ja, leuk. É o famoso quadradinho de 8. É o famoso quadradinho de 8. Oh, er gaat even wat mis met Hinderneert. Dat jij bij een live show. We krijgen nog een oproepje dus van de dames. En dan is het echt specifiek. Dus Chin Carlos. We zien dat dat filmpje klaar staat. Oors leven we straks nog even in jaren. Maar die vrouw die dagen die dus uit. Maar dan vooral die zelfbeeld begrijp ik. Nou, hier hebben we in ieder geval het beeld nog even. Het beeld is er. Misschien wint wat vet. Oi Carlos, eu sou MC Thaisa do Bonde das Maravilhas. E eu sou a Gabi do Bonde das Maravilhas. E eu vi sua história muito linda, emocionante.
E eu tenho orgulho de você estar aí, ser brasileiro, muito sucesso na Holanda. E já que você é brasileiro, eu quero que você dance um funk do Bonde das Maravilhas. Ó, vem no quadradinho, quadradinho, quadradinho. Vem no quadradinho, quadradinho, quadradinho. Vem no quadradinho, quadradinho, quadradinho. Vamos ver se você consegue, hein? Beijo! Wow, 2 tutten voor de mensen die naar de radio ervoor gaan. Wat vertellen ze al een keer? Ja, ze zeggen hoi Carlos. Ze stellen zich voor, terwijl ze eigenlijk al heel beroemd zijn. Dus dat was voor mij echt heel crazy eigenlijk. En ze zeggen van, wij hebben jouw historie, dus jouw hereniging op de televisie gezien, nationaal. Wij zijn erg emotioneel door het verhaal. En wij wensen jou in Europa heel veel succes, in Nederland. Ja. En wat ze eigenlijk zeggen, maar omdat je eigenlijk Braziliaan bent, moet je niet verschuilen achter je adoptie. Jij moet gewoon deze funk, die eigenlijk een hype is nu in Brazilië, ook kunnen dansen. Maar ja, ik kan het niet, dat zeg ik je alvast. Maar in ieder geval, dat is eigenlijk wat ze van me vragen. En ja, heel mooi, heel leuk bericht. Wanneer gisteren weer heen? Ik ga in januari, wil ik weer naar Brazilië toe, naar Sao Paulo. En er gaat heel veel gebeuren daar. Maar dat is nog even geheim. Goed zo, nou, dan gaan we alle reden om die weer uit te doen. Hey, er staat een nummer van die kleed, er staat een nummer jong. Ja. Rio. Dat gaat over Rio, ja, daar wil ik heel graag heen. Zullen we het live doen? Ja, gaan we live doen. Nou jongens, toen naar de microfoon gist, dan kon ik die jongen. Voorheen Viraldo, maar die namen vierde we gewoon Carlos. Carlos, is het gewoon Carlos of Carlos Hogendorp, zoals die zelf dan? Gewoon Carlos Hogendorp. En in Brazilië is het Carlos Hogendorp. Live in Noordwien. Yes. I'm standing here alone with a picture in my hand of you, Brazilian girl. The things we did keep going back to me. It makes me smile. Please tell me where you are. I live far away, it's only a dream. I wanna go to Rio. Wait for me in Rio, Rio de Janeiro. Don't forget me. And no matter what I do, listen to my heart, beat it always, beating for you. I'm adopted, still young, wait for me, I wanna go to where I came from. I am dying to see you. I wanna show you that I love you so very much. In my dreams then I see you and kiss and embrace you. But I live far away, it's only a dream. I wanna go to Rio. I'm singing, wait for me in Rio, Rio de Janeiro. Don't forget me. And no matter what I do, listen to my heart, beat it always, beating for you. Singing, ooh, yeah, yeah. I'm singing, ooh, oh. If you hear this song, I wanna let you know I have everything if I find you.
Carlos, hier live in de studio. Hoe heet het noemen? Wait for me in Rio. Ah, prachtig. Yes. Ja. Het staat altijd nog op mijn agenda dat ik daarheen wil. Dus, Hey, er was jongens met camera's. Je maakt een reportage of zo? Ja, eigenlijk hebben we de opdracht gekregen van de Braziliaanse televisie dat alles wat ik doe in Nederland, dus ook Friesland, dat hoort er ook bij, dat het eigenlijk allemaal vastliggen. En dat willen ze heel graag zien in november al. Dus wie weet... Dan krijg je de beelden van mij, die knip ik voor u. Dus, doordat ik nog steeds... Hallo Brazilië, live vanuit Noorderwind Studio. Dit is Carlos. Kom je nou op de televisie, hè? Dan kom je op televisie. Oké. Willem Boortpiek, Facebook. Bij deze. Hey, maar dat dansje, ik vind toch wel even dat danske probeer je maar. Ja, maar dan moet jij je heupjes ook bewegen. We hebben een muziekje, hè? We hebben een muziekje. En dan had ik fantastisch. Denise, en dit is Denise, en die kan heel goed Zumba doen. Kom er eens even bij. Kist hoe die jongen even een dansje leren? Ja, zeker. Ja, ik ben in Bolivia geboren. Dus we zijn eigenlijk buren. Ja. Jan, start de tape. Wij willen even wat proberen. Nou, kun je zometeen in mijn wandelen? Of dan mag u eens even beoordelen. Hoe moet het, Carlos? De quadradino is zeg maar... 1, 2, 1, 2, 1, 2, Dit gaat prima. Nou, ik heb het thuis in de spiegel geoefend, maar echt het is echt belachelijk voor mij, weet je. Maar ik ben Braziliaan, dus ik moet het kunnen. Misschien over een jaartje heb ik het... Nog even oefenen. Even oefenen nog, ja. Ik vond wel lekker muziekje trouwens. Super. Hey, dankjewel dat je er was. Yes, jullie ook bedankt en tot ziens. Hartstikke super. Oortje in, hè? Oortje in. Tot de volgende keer. Carlos, dames en heren, applaus voor Carlos. Ja, het is